De groenstrook in de spoorco ligt er wat verwaarloosd bij. Deze verwaarlozing heeft één voordeel gehad en wel voor een heel bijzonder plantje. De wilde averuit. We staan hier in de spoorkuil van Boddenwaal. Hier komt, omdat het aan de natuur is overgelaten, wilde natuur voor. En zelfs een plant, de wilde averuit, die nog maar op een paar plaatsen in Nederland groeit. Deze kuil is van 1880, dus zo lang staat hij hier al. Blijft zich verjongen als een soort kolonie op deze plek. En het grappige is dat eigenlijk tegenwoordig de honden zorgen voor dat bewegende zand. Vorig jaar is per ongeluk het hele veld afgemaaid door machines van de gemeente. Dat was niet de bedoeling, dus daarom hebben we nu overal maar kleine eenjarige planten. Deze twee zijn gelukkig blijven staan en daardoor is het leuk dat je hier mooi kan zien hoe de plant door de jaren heen blijft groeien. Waardoor het dus eigenlijk een hele oude plant kan worden. Dus we weten dat die hier al 150 jaar voorkomt op deze plek. Maar toen waren dit nog rond het centrum van Nijmegen de vestingwerken. Het is een plant die houdt van bewegend open zand, wat blijft bewegen, dus van oorsprong bij rivieren, wat zich af en toe verlegt. En hier heeft hij een hele mooie kolonie, een heel veld vol. Je ziet hem nou nog niet zo de kop opsteken, maar hij is met duizenden hier aanwezig, met hele lange, wel een meter lange wortelstokken. Zit hij over dit hele veld.